Ik heb nergens zin in. Kent u die uitdrukking, dames en heren kijkers? Fijn dat u trouwens kijkt. Ik heb nergens zin in. Ik moest daaraan denken toen ik vanmorgen wakker werd en ik mijn vrouw in de badkamer hoorde klagen. Ik weet het wel. Oh, verdomme, is de tandpasta weer op. En ik riep, is er wat, schat? En ik kreeg als antwoord, ach, haal nog je bek, bemoei je niet overal mee. En dat betekent op zo'n moment besef je, er is zwaar weer op komst. Hebt u het ook wel eens? Dat je bij jezelf denkt, er is zwaar weer op komst. Het leven dreigt uit de hand te gaan lopen. Problemen gaan zich opstapelen. Het eind is nog niet in zicht. Er is zwaar weer op komst. Even later zaten we samen achter ons kommetje muesli, mijn vrouw en ik, en keken we elkander aan. En zij zei, ik heb nergens zin in appen en ik zie overal tegenop. Punt. En weet u wat ik dacht? Ik dacht, het is weer zover. Gertie, mijn vrouw, die staat aan het begin van haar winterdepressie. Oei. En als mijn vrouw dat heeft, ja, dan weet ik, dan hebben tienduizenden, honderdduizenden, miljoenen andere mensen dat ook. En misschien heb jij die nu kijkt dat ook wel. Je wordt depressief. Maar je weet helemaal niet waarom. Helemaal niet waarom. Je hebt een hele leuke vrouw, leuke vrouw of man, zoals sommige mensen zeggen. Je hebt goed werk, je hebt thuisverwarming, je bent geen vluchteling, je hebt geen armoede. En toch heb je nergens zin in. En juist omdat je het zo goed hebt, voel je ook nog enorm schuldig. En word je nog depressief. Ik heb helemaal geen reden om depressief te zijn, maar ik ben het wel. En vaak word je ook nog onbereikbaarder. Nee, ik slaak me nou helemaal af. Dames en heren, ik zat zo tegenover mijn vrouw heden op morgen. En ik vroeg aan mijn vrouw, zeg schatje, komt het misschien door de donkere dagen? Of door de wereldproblemen? Of door de onrust? Zij aarzelde eventjes met haar antwoord en zei toen, nou, Eppe, ik voel me ongelukkig omdat ik zo vaak geen mening heb. Ik weet bijvoorbeeld helemaal niet hoe ik het vluchtelingenprobleem moet oplossen. Iedereen heeft een mening erover, je moet het zo doen. Maar ik heb dat niet, En ik zag mijn vrouw worstelen en ze ging verder. Misschien heb ik ook wel een foute mening, Eppe. Als ik moet kiezen tussen aan de ene kant de IS, hè, de Islamitische Staat, de vluchtelingen, dood en verderf, en aan de andere kant Assad, dan kies ik voor Assad. De Arabische lente-app, die is totaal mislukt. En laten we dat dan erkennen. Maar dan denk ik meteen, heb ik een foute opvatting. En dames en heren, kijk eens. Ik vond het wel interessant. Ik dacht, ik ga geen commentaar geven op mijn vrouw. Want in zo'n geval moet je iemand gewoon uit laten praten. Loop maar leeg, praat maar door. En ik merkte ook dat ze het fijn vond om zich zo te uiten. En ze deed ineens haar mond weer open. En dan is heel Europa in de war, Eppe. Hangt van wanhoop aan elkaar, ook in Nederland. En dan hoor je dat er geprotesteerd gaat worden tegen Zwarte Piet bij de intocht van Sinterklaas. Maar dan zijn we toch volslagen krankzinnig. Mensen die nu in tijden van onrust en wanhoop tegen Zwarte Piet gaan demonstreren, die zijn toch niet goed bij hun hoofd, Eppe. Dan ben je toch volslagen van lotje getikt. Ik ben ineens enorm voor Zwarte Piet, juist omdat het niet racistisch is. Het is een spel, het is carnaval, het is leuk en grappig. En de zogenaamde antiracisten die lokken racisme uit. Wat fijn, Eppe, om me even te uiten. We vallen jullie helemaal leeg, wat fijn om me te uiten. Maar ik blijf wel depressief. En daarna, toen ze dat gezegd had, begon ze ineens te lachen. En ik boog voorover en ik kuste haar. Dames en heren, we leven, weet het als geen ander, in een hectische,
In een hectische wereld, in een chaotisch Europa. Dus het is niet zo vreemd dat je als individu onzeker en misschien zelfs depressief wordt. Ik weet het niet. Maar dan zou ik zeggen, laat het gewoon over je heen gaan. Geef geen mening als je geen mening hebt. En zet de bloemetjes gewoon eens af en toe buiten. Ik ben van de week naar het theater geweest. Nou ja, heerlijk. Ik kon eventjes alles vergeten. De wereldproblemen die zijn groot, dat weten we, dat erkennen we ook. Maar je eigen leven gaat door. En koester ook je eigen leven. Ik wens u een fijne voortzetting en een aangenaam etensnaam met Spetsjes. Dank u wel voor uw aandacht. Ja.